Ik heb een pakketje binnen met een hoofdstel van Horse Gear. Het is het hoofdstel Horse Gear Taron. En ik heb normaal gesproken hierboven een sleuteltje liggen voor dit. Die is er dus nu tussen gevallen. Ik ga die buitenteugel aannemen, want als ik die binnenteugel bijpak, ja, gaat ze nog sneller op die binnenteugel hangen. Ja. Maar ik voelde daar zelf inderdaad ook wel verschil. Ik wil meer bewust gaan nadenken over wat doe ik met mijn lichaam. Ja. Nee. Maar wil jij misschien nog even vertellen wat je van Nola vond? Ja, ik vind het echt geweldig. Ja. Je bent er kwijt, hè? Ja, je bent er kwijt, ja. Hoi allemaal, ik zie jullie kijken naar een nieuwe video. Het is donderdagmiddag en ik heb vakantie. Ik kom net thuis. Ik heb een maaltijdsalade gehaald en ik heb een pakketje wat bij de deur stond. Dus ik dacht, gaan we even samen unboxen, want ik heb enige idee wat erin zit. Maar als dat het is, is het wel leuk om even te laten zien. En ik heb zometeen afgesproken op stal, want Emma heeft grondwerkles met Tissy en Renalda komt vandaag voor het eerst op Nola rijden. Dus ik dacht, ik ga jullie gezellig meenemen. Het is een drukke planning van mij de aankomende dagen. Morgenochtend vroeg gaan wij naar Soest. Mijn vader is morgen jarig, dus wij slapen daar weer. En eigenlijk komt dat niet zo goed uit. Want zondag gaan we op vakantie en zaterdag moeten we het hele huis nog aan kant maken en de tuin doen. En ik moet mijn koffer nog inpakken. Dus het is een beetje chaotisch. Maar ook wel weer goed om daarheen te gaan. Want Rakker slaapt daar. Dus dan heb ik die in ieder geval mooi weer gebracht. En dan hoef ik daar dus niet weer voor op en neer te rijden. Dit is leuk. Dus dat eigenlijk. Ik heb een pakketje binnen met een hoofdstel van Horse Gear. Het is het hoofdstel Horse Gear Taron in bruin goud. En hij is echt donkerbruin. Ik weet niet of je het kan zien. Het zit echt tegen het zwarte aan. Ik vind het dus heel mooi afgewerkt met die stiksels. Ook hier op die neusriem. Vind ik heel chic. Neus, deze kan eraf, zoals jullie kunnen zien. En ik heb deze besteld, omdat ik natuurlijk een bruine springset heb nu. Het is niet helemaal dezelfde kleur bruin, dat zie ik al wel. Want het is echt wel heel anders, dus ik moet even kijken hoe passend het is. Maar het is natuurlijk wel weer onwijs gaaf. Dus die zal ik meenemen, dan kunnen we die meteen vandaag eventjes testen. Ik ga even mijn broodje in de oven doen, salade eten en dan neem ik jullie mee naar stal zo. Oké, ik heb mijn eten op. Ik heb mijn paardrijbroek aangedaan, deur op slot. Nu gaan we rennen naar stal. Want ik ben alweer wat later en ik vind het vervelend als Emma en mijn bijrijder alles alleen moet doen. Dus there we go. Ik ben aangekomen op stal en jullie zullen het vast niet geloven. Ik ben het hoofdstel vergeten. Ongekend. Hoe is het mogelijk? Emma, die is er al. Dat is fijn. Paarden staan lekker op de wei, dus dat is ook fijn. Ik ga snel de deur openmaken en dan... Oh, de bak is ook lekker strakkie. Hey meid! Hallo. Heb je er zin in? Ja. Mooi. Okay. Mooi. En dan gaan wij een nootje uit de wei halen en eens even lekker poetsen en klaarmaken voordat Renaldo zo komt. Dus dat gaan we doen. We hebben dus een beetje haast, want ik zei al dat ik wat later was. En ik heb normaal gesproken hierboven een sleuteltje liggen voor dit. Die is er dus nu tussen gevallen. Ligt niet aan de onderkant. Dus Emma is nu aan het kijken waar die wel ligt. Volgens mij heb ik dus ook geen reservesleutel inderdaad. Dus dan moet ik even kijken wat we anders doen. Kun je hem niet openknippen? Halen we nu een slotje? Ja, dat kan ook. Als je hem kan zien zitten. Nee, ik zie hem nog niet. Ik denk dat hij meer naar rechts ligt. Ja, dat zou wel kunnen. Ik ga je helpen. Nou, het is gelukt hoor. De meid heeft de kast gewoon geopend. Lekker bezig. Ik ben trots op jou. Die nu ben je nodig, een beetje gaan we gassen. Het is wel gek om iemand anders erop te zien. Ja, hè? Ja. Het staat je wel hoor. Ja, hè? Ja. Leuk. Ja.
Eerst weer het motortje aanzetten. Ronaldo vertelde net voordat ze opstapte dat ze heel lang niet op andere paarden gereden heeft. En vooral geen grote paarden. Dus dit was even wennen. Dat snappen we natuurlijk volkomen. En zoals je ook vaak bij mij in de lessen kan zien, moeten we eerst het motortje van achter naar voren aanzetten. Dus actief naar voren, reactie op je been. Dus dat is hetgene wat ze nu al aan het doen is, ook al met losse teugel, om gewoon van achter naar voren toe te laten bewegen. Zodat ze echt leert om gewoon activiteit aan te houden. Heel grappig om ook een keer iemand anders weer met mijn paard aan het werk te zien. Want Kirsten heb ik natuurlijk als bijrijder. Maar we gaan bijna nooit samen. Dus dat staat sowieso alweer op de planning. Maar nu ook echt om even... Het is een beetje anders voor haar natuurlijk. Ja, het is allemaal weer even gek, hè? Ja. Maar nu om dan ook echt... Ja, je voelt haar denken. Ja. Je ziet het ook, hoor. Dit is braaf. Braaf. Goed zo. Het is heel grappig om inderdaad te zien wat Ronaldo ook zegt. Van je voelt er gewoon denken onder. Ja. Dat doet ze ook echt. Ze vindt het... lastig, maar ze vindt het wel leuk om te werken en ze wil het graag doen, maar dan moeten wij even goede uitleg gegeven worden. En als het dan nu weer anders is, dan denkt ze echt, ah, help, SOS. Maar ze wordt al actiever. Het is wel beter om te zien al. Ronaldo zegt net, dit is zo leuk. Mijn paarden kunnen dus helemaal niet galopperen of niet zo goed galopperen. Zeg ik, oh, dan zit je wel op echt een heel ruig paard om nu lekker eventjes rond te galopperen. Zo lekker dit. Meer gaan, zodat ze ook gaat voelen. Ik ga die buitenteugel aannemen, want als ik die binnenteugel bijpak, ja, gaat ze nog sneller op die binnenteugel hangen. Ja, want dit is wel topverbinding zo hoor. Ja, hè? Ja, en je voelt denk ik ook precies als ze zeg maar gaat hangen in je hand, dus haar neusje wat meer naar de borst toe doet, ja, dan voel je dat je een beetje zo gaat kantelen zeg maar. Ja, precies. Dus je kan bij haar wel heel duidelijk, vind ik, tenminste, de juiste verbinding voelen. Ja, bochtje. Goed zo. Oh, dit is leuk. Ja. Shit, ik krijg mijn paard nog niet terug. Ik ga volgende week op vakantie. Ik ga volgende week op vakantie. Je moet maar met Kirsten overleggen wanneer je mag komen rijden. Ja. Ja, en dan naar je linkerbeen toe. En dat is best wel lastig rijden, want je wil niet meer stelling en buiging in de hoofdhals, zeg maar. Dus je moet wel corrigeren, want die buik valt dus te veel op je been. Ja. En dat is wel lastig. Ja. Dit is beter, hè? Ja. Ja, maar ze vindt het ook moeilijk. Ja. Daar naar die rechterschouder te gaan. Ja. Gaat ze ook versnellen hier? Ja. Krijgt ze het nog los? Ik het wel op in snelheid. Ja, slim. Slim meid. Ja. Ja. En je ziet dan gaat dus weer dat mondje wat open met een gespannen mondje van hallo, dit vind ik echt moeilijk. Ja. Hier wil ze ook in die overgang zich meteen naar binnen gooien. Ja. Ook. Ja, dit vind ik echt heel moeilijk zelf op te lossen. Ja, snap ik. Ja, die vindt ze lastig. Ja, dat vindt ze heel moeilijk. Ja, geeft niet. En dan gooit ze op je netjes mee. Ja. Ja, ze weet dus wel heel goed hoe ze er onderuit moet komen. Ze weet wel goed hoe ze daar dan weer onderuit moet komen. Ja, ze vindt het super moeilijk. Maar dan laat ze ook wel weer goede dingen voelen, vind ik altijd. Ze doet dan wel, kijk, ze weet hoe ze er onderuit moet komen, maar ze doet dan ook wel weer echt haar best voor dingen. Ja, zeker. En ze probeert met je mee en na te denken, dus dat is wel echt super fijn aan dit paard. Maar het is wel heel lastig. Dit is echt wel... Een stukje recht richten met zo'n relatief jong paard dan wat heel pittig is. Ja.
zoeken, zegt ze. Ja. Vindt iedereen natuurlijk net weer een beetje anders. Dus die draai, wat ik doe is hier, ik ga bij de K. Ja. En dan ga ik zo een beetje schuin naar de overkant kijken met mijn zit. Zo een beetje, kijk ik een beetje naar de C. Ja. Dus daar kijk ik naartoe met mijn heupen. Met mijn bovenbenen. En dan zeg ik met mijn rechterbeen, zeg ik, hey, maar dat blijft wel in de buiging. Ben je wel bewust van, hé, ik ga wel linksaf daar. Ja. Dus je zit op die linkerkant. Ja. Je kan je linkerhand iets openen, dat je haar wel uitnodigt daar naar links toe te gaan. Ja. Zodat zij weet, ik moet wel rechtdoor. Ja. En dan, dat. Ja, wat we toen gedaan hebben met die schouder buitenwaarts. Want normaal heeft ze die verkorte stap op links, weet je nog? Ja. Ze stapt nu gewoon over op links. Ja, dat is even meer. En ik denk als je zelfs trager gaat stappen, dat je gaat voelen dat dat bekken nog meer gaat kantelen. Gaat kantelen, ja. Daar ben je, op dat punt ben je nu wel qua stap. Ja. Maar zeggen, dan nog steeds moet je er wel achter de billen aan blijven zitten. Ja. Dat maakt het wel lastig. Oeps. Ja. Oeps. Moeilijk in huis. Maar ze pakten wel sneller fijn, hè? Ja. Je hebt nu ook nog steeds een beter achterbeen, hoor. Ja, hè? Ja. Moet je zo die volte maar eens wat ik zeggen, zal ik even de volte verkleinen. En wat ik nog een beetje merk... Ja. Dus ik kan er nog niet echt wegduwen. Nee. In mijn hand. Nee. Dat zeg maar als ik dit doe, nee. Dan gaat ze los. Ja. Dus ze neemt nog niet echt mijn hand mee. Nee. Jezus. Moeilijk. Moeilijk, moeilijk. Ja, maar je deed het goed ermee. Oké. Even kleine volten. Ja, kleiner, kleiner, kleiner. Hoopte. Kleiner. Hoopte. Hoopte. Nu wordt hij beter, voel je dat? Ja. Zitten. Ja. Ja. Zitten. Ja, dit. Dit. Zitten. Dit. Zitten. Ja. Hoor. Ja. Ja, nou gaat ze mijn hand echt meenemen. Ja. Hoepsala. Ja, dit is super. Dit, hier voel je je toch gewoon, ik wil bijna zeggen, Charlotte de Jardin op. Kan niet meer, hè? Ik zeg altijd, voel ik me helemaal Ankie. Ja, precies. Ja, dat voelt echt zo dan. Ik heb Nora teruggezet bij de andere
daar ergens in de wei. Die loopt daar ergens. En ondertussen is Renalda hier bezig met de grondwerkles. En dan mag ze daar ook weer achter je blijven en de focus erbij. Precies. Oké, merk je dat ze nu reageerde? Voor mijn gevoel niet heel erg. Nee, hè? Ja. Dus, kijk maar, dan mag je ook weer zetten. En dan mag je een snellere reactie geven. Ik wou er achteruit zullen, maar dat ze is helemaal afgeleid. Dan heeft het ook geen zin als ik Ja, maar je kan haar juist in die achteruit ook weer in haar eigen lijf krijgen. Ja. Dus juist die achteruit kan daar ook voor helpen. Oké. Yes, dus hier ja, zet hem maar achteruit. En ondertussen zeg je, ja, kan je je focus erbij. En kijk maar wat dat oog doet. Ja. Is ze met haar oog dan ook weer echt erbij in haar eigen lijf? Of is ze nog ergens anders? En dan zet je er gewoon nog een stapje achteruit. En kijk maar, komt ze weer met haar aandacht in haar eigen lijf. Dat vindt ze heel moeilijk. Ja, ze was er heel even, maar ja, ze is nu weer weg. Ja, maar zie je hoe snel dat gaat? Ja, dat gaat echt. En ze had net momentjes dat ze hem wat langer pakte. Daar komt ze erbij, zie je dat? Heel goed. Mag je weer of dat jij van de binnenkant loopt of dat jij naar de andere kant gaat? Dat je van hand verandert? Ja. Dat is even wat jezelf... Juist, super. Ze begint er weer echt moeite voor te doen. Ja, maar ze is ook pas één, hè? Ja, zeker. Mooi buiten je houden, buiten je ruimte, dat je niet voelt van hij wordt opgejaagd door haar. Juist, super. Heel goed. Af en toe een schuin oog kijken, wat doet haar gezicht, wat doet haar neus, wat doet haar ogen. Juist, super, focus. Juist, en ga je dan nog een keer stilstaan. Goed. En daar kan je nog iets gaan vertragen, zet hem achteruit hoor. Voel je dat? Dat hij nog bijna een beetje afgerukt is? Hij is nog een beetje snel, En je kan heel snel bewegen, je kan heel snel die stop maken, maar wel met heel veel bewustzijn in je lijf. Ja. Dus het is bijna een beetje alsof je echt voelt dat elk stukje van je lijf, elke spier, elke gewricht, allemaal meedoet in die beweging van die hold. En door iets te vertragen kan je jezelf beter voelen en dan ga je langzamerhand hem ook in snelheid kunnen doen. En daar zat jij zacht terug. Heel goed. Dat voelde al anders, hè? Ja. Traag zet zij even die stap bij, maar daar moet je zelf even zelf even een feeling mee krijgen van hoe werkt het in mijn lijf? Ja. Super. Maar ik voelde daar zelf inderdaad ook wel verschil. Ik wil meer bewust gaan nadenken over wat doe ik met mijn lichaam. Ja. Ja, en dat is voor hun natuurlijk zo belangrijk, want zij doen alles op lichaamstaal. Ja. Dus dat wij ons heel bewust worden, waar wijzen mijn voeten eigenlijk naartoe? Wat doen mijn knieën? Wat doen mijn heupen? Wat doen mijn schouders? Juist, heel goed. En een stapje achteruit weer. Nee, achteruit. Super. Goed zo. Ze is dan wel zachter ook alweer in die blik, hè? Ja, ze wordt heel zacht dan. Het blijft natuurlijk gewoon wel een jaarling die gewoon ook af en toe weer denkt van andere paarden of wat doen die mensen daar. Ja, ik zat tegen Renalda. Dat is wel een hele goede oefening dat er nu heel veel drukte is en dat ze heel snel afgeleid is. Ja. Want normaal ben ik alleen. Ja. Super. Maar dit is heel mooi, hè? Is wel heel anders dan in het begin. Ja. En dan is het natuurlijk ook niet erg, ze mag prima wel kijken om zich heen. Ja, maar ze mag niet helemaal erin opgaan. Precies, bij haar wordt het een beetje kijken en dan de rest van de opdracht vergeten. Ja, ze denkt verder niet meer na. Nee, precies. En nu zie je van ze kijkt wat om zich heen, maar ze is er ook nog bij. En dat is wel echt een heel groot verschil. Super, super. En dan weer stapje. Mag je gaan proberen daarin in je hand, in je touw, dat je die steeds minder gaat gebruiken? Ja, precies. Dat ze echt op mijn lichaam gaat doen. Ja, precies. Want nu komt er nog wat druk op dat touw te staan. We willen eigenlijk niet dat we die neus terug moeten brengen, want wat ze dan gaan doen is in die hals ook terug. Yeah. En dan krijg je dat die hals een beetje gaat samen, samen knijpen, zeg maar. Goed zo. Precies. Dus dat je daar gaat voelen, kan ik dat met mijn lichaamstaal, met mijn zweepaanwijzing doen?
Ja. Ja? Gaan we die nog even proberen? Ja. Die hier? Hij is een stuk liever, die gaat hartstikke mooi. Ja, ze kijkt. We gaan nog heel eventjes wat oefenen. Ja. Ja, hoor je. Daar voel je hem, hè? Ja. En dat wordt voor jezelf even oefenen. Hey, ja. Kan ik hem zonder die druk op dat touw doen? Ja, dat ging nu wel beter ja. dan net. Ja. Ja, het was even per ongeluk en toen dacht je, oh nee, wacht. En toen ging het ook. Ja. Goed hoor. Het gaat er maar ga daar een beetje mee oefenen. En het is echt niet erg als je af en toe ook die touwhulp erbij gebruikt. Nee, maar het is natuurlijk wel de truc om het straks zonder precies, te doen. Precies, we willen er naartoe dat je zonder kan. Yes? Ja. Oh, ik denk dat zij op is, hè? Ja, dat denk ik ook. Ja, dit is klaar. Ja, hè? Ik heb een bak slobber al voor de klaarstaan. Mijn mooi meisje. Kan jij hier wat mee? Ja, zeker. Ja. Kun je er wat verder uitbouwen? Nee, nu eigenlijk niet. Dat is heel duidelijk. Fijn. Kun jij vertellen wat jullie nou net geoefend hebben? Ja. Ja, nee, wat we even gedaan hebben is het halt houden, wegstappen en het achterhart weer even oefenen. Mm-hmm. En dan heel erg kijken van, hey, kan ze echt met haar lichaamstaal en met haar lichaamshouding het halt houden inzetten en het achterhart inzetten. Mm-hmm. En dat ze zichzelf ook steeds bewuster wordt. Want ze heeft deze oefening natuurlijk al eerder gedaan en ze heeft al eerder, zeg maar, het stukje wat moet ik fysiek met mijn lijf doen. Mm-hmm. Maar daarbij komt ook een stukje... hoe bewust ben ik van mijn eigen lijf? Dus hoe bewust zet ik mijn voeten neer? Hoe bewust beweeg ik mijn knieën? Hoe bewust draai ik mijn lijf in? En kan ik dat inzetten waardoor eigenlijk mijn paard ook zachter en kleiner kan reageren op je hulpen? Begin je dit al dan met een jaarling te oefenen? Of wat, dit wat is gewoon zo jong als dit dat is jij basis, je paard, hè? Ja, zo jong als dat je je paard in handen hebt, zeg maar. En... ja, dit is echt super basis. Gewoon puur het leren halt houden, wegstappen, achterwaarts gaan, op je hulpen reageren. Ja. En dan eigenlijk kijken dat de druk steeds kleiner gemaakt kan worden. Dus wat je eigenlijk altijd doet, is je begint super klein. Ja. En als nodig is, kan je je hulp wat uitbouwen, iets vergroten. Ja. Maar je gaat altijd weer terug naar klein. En het gevaar is vaak, als ons paard niet reageert... Dat we dan van klein naar heel groot gaan. Dat we dan ook elke keer denken, ja, dit paard reageert niet goed. Dus we beginnen meteen al groter. Ja. Ja. En daar hebben we nu ook aan gewerkt. Van nee, we gaan gewoon heel klein elke keer beginnen. Dus eerst intentie, dan lichaamstaal, gevoel erin. Ja. En vervolgens... als nodig is, maak je hulpen groter. Ja. En vervolgens ga je ook weer naar klein. Ja. Zodat zij juist op, als jij gaat voelen en ik draai iets bij... Ja. dat ze meteen al weet, oh, we gaan halt houden. Ja, precies. Nee. Maar wil jij misschien nog even vertellen wat je van Nola vond? Ja, ik vind haar echt geweldig. Ik ben er kwijt, hè? Ja, je bent er kwijt, hè? Ja, nee, ze is echt zo fijn en zo lekker bewegend. Ja. En... ja, ik ben natuurlijk ook halflingers gewend, maar die beweging is sowieso, ze beweegt gewoon heel lekker, heel makkelijk. En kon je zeg maar de dingen die wij dus met les behandelen, voel je die terug in het paard? Of denk je van, nou, dit herken ik helemaal niet? Nee, zeker. Want linksom heeft ze natuurlijk altijd moeite. Ze valt heel erg op die linkerschouder. Ja. Of heel erg, je snapt hem. Het is relatief, Maar ze valt op die linkerschouder. Ze is daar echt wat strakker. Ze vindt alles aan die linkerkant, vindt ze gewoon echt wat moeilijker. Ja. En dat voelde ik ook. Die linkergalop was echt wel lastiger, die linkerdraf was lastiger. Ja. En ze gaat dan toch een beetje kantelen met dat hoofd. Ja. Dus nee, ik voel zeker inderdaad ook waar we in de les mee bezig zijn. Ja. En ik voel ook zeker een stap. Ik vind haar een stap nog het meeste neiging hebben om een beetje dit te doen. Ja. Klopt. Ja. Dus die zie je natuurlijk ook in je lessen zeg maar terugkomen. Dus die voelde je ook. En ja, wat ik ook echt wel merkte was het stukje als je je hand wegduwt. Ja. Dat zei ik ook een paar keer. Van als ik dan wil ik eigenlijk als ik hem wegduw, dat zij gaat volgen. Ja. En dat doet ze nog niet. Nee. Of niet genoeg. Nee. En op het laatst, dat vond ik wel heel vet. Na die echt die fijne galop, toen had ze hem. Toen kon ik hem wegduwen. Ja. En voelde je, ze komt naar mijn hand toe. Ze neemt mijn hand daarin ook echt een beetje mee naar voren. Ja.
Dus, maar nee, ze is echt superleuk. Zit leuk in. Ja, ze is echt superleuk. Nou, dat moeten we gewoon vaker doen, want dan kun je gewoon blijven voelen. Ik vind dat altijd wel interessant. Ja, ik vind het ook leuk. Dat, het helpt mij ook om te voelen, hey, wat gebeurt er nou en wat doet ze nou? Ja. En ook, want het is natuurlijk als je aan de zijlijn staat, ik zie het wel. Ja. Maar dan kun je ook even voelen van, hey... hoe moeten ze dat oplossen? Hoe moeten ze dat oplossen? Ja. En ook van, waar zit er moeilijkheid? En waar zit het stukje... Want je ziet dat ze stagneert, maar ja, dat is toch weer per paard een beetje verschillend. En dan kan je ook echt even voelen, hé, maar wat heeft ze dan nodig? Wat, wat moet ik dan precies doen om haar wel net even te helpen fijn te krijgen? Dus nee, dat was wel heel erg duidelijk. Nou, mooi. Ja, superleuk. Een brave nootje, lekker eten. Zo, ik ben onderweg naar de auto. We hebben een ontzettend interessante avond gehad met Ronalda. Die heeft natuurlijk, zoals jullie hebben kunnen zien, eerst op Nola gereden. Was de eerste keer. Ze had echt heel lang niet op andere paarden gereden en ze reed er zo op weg. Onwijs knap. En dat was heel leuk om te horen dat zij dus dezelfde dingen voelde waar ik ook tegenaan loop. Dus dat er niks echt nieuwe of hele andere dingen waren waarvan zij dacht, nou, dit zien we nou nooit met les, om maar zo te zeggen. Dus dat was ontzettend interessant en ik heb wat handvaten gekregen om weer door te trainen. Nu is het wel zo dat ik natuurlijk zelf op vakantie ga, dus dat ik de aankomende anderhalve week er niet op zit. Wat ook helemaal niet erg is, maar ik heb nu al helemaal zin dat ik denk, oh, ik wil er eigenlijk morgen nog oppakken om er weer op te gaan. Om de dingen die Ronalda vandaag getraind heeft, om dat door te pakken. Zo interessant allemaal. Dus zij heeft ook een beginnetje met de zijgangen gemaakt. Dat gaan wij binnenkort tijdens de les ook verder aanpakken. Want ik heb dat gewoon nooit gereden. En ik weet dus niet hoe ik het moet aanleren. Ik weet niet wat ik in mijn lijf moet doen. Ik weet eigenlijk precies niks. Dus het is heel fijn om met Ronaldo dat vanaf de grond eerst te doen. Dan op het paard. En dan ook gewoon goed aan te leren wat je dan in je lijf moet doen. Om dat dus te kunnen rijden. Dus dat was ontzettend leuk en super fijn dat Ronaldo me dat allemaal kan leren. En dat die dus ook zo op de houding in zit is. En dus ook gewoon met je meekijkt voor dat. Daarna heeft Emma grondwerkles gehad met Tissy. Was ook weer een stuk beter. Dat wordt steeds meer een team. Emma krijgt steeds meer vertrouwen. Die weet steeds meer wat ze moet doen en hoe ze dingen moet oplossen. Dus dat is gewoon super fijn. En ik heb heerlijk gekeken en stukjes gefilmd en meegelopen. En weer een hele leerzame avond gehad. Echt een lekker paardenavondje. En precies op tijd klaar, want nu begint het te regenen. Dus tijd om naar huis te gaan. En ik denk ook tijd om deze video af te sluiten. Want volgens mij is dit een hele informatieve video geworden. En komen er nog veel meer lessen met Ronaldo. Dus dat is super interessant. Dus... laat me even weten, want dat vind ik wel leuk. Waar trainen jullie op dit moment aan met jullie paarden? Wat zijn de dingen waar jullie tegenaan lopen? En wat neem jij dan mee tijdens je les? Laat dat in ieder geval eens even weten, want daar ben ik benieuwd naar. En dan zie ik jullie heel graag weer in de volgende video. Dus tot de volgende. Doei doei!